Dit schooljaar was een bijzonder schooljaar. In het begin van het jaar stonden er al een aantal activiteiten op de planning. Kennismakingsgesprekken en huisbezoeken, BMX'en en naar het stadscentrum voor de expositie Oorlog in mijn stad, om stil te staan bij 75 jaar vrijheid in Helmond. Vrij snel daarna gingen we het VO-traject in. Er werden gezamenlijk 4 middelbare scholen bezocht en de voorlopige adviesgesprekken werden gevoerd. Voor veel ouders en kinderen was dit geen verrassing door alle gesprekken die de afgelopen jaren hebben plaatsgevonden. In februari en maart kregen de kinderen hun definitieve advies te horen. Met een oorkonde, met handtekening, werd dit gesprek feestelijk afgesloten. Ook speciaal was dat de voorleeskampioen van onze klas, Haroun, ook voorleeskampioen werd van de school. Daardoor mochten wij met de klas naar Pathé voor de Helmondse voorleeswedstrijd. Helaas was de concurrentie daar te groot, maar we waren weer een ervaring rijker. Op zondag 15 maart hoorden we dat we dicht moesten en dat kinderen thuis aan school moesten gaan werken. Voor hoe lang? Op dat moment hadden we nog geen idee. In een dagtijd hadden we met alle juffen en meesters een plan opgesteld dat we dinsdag gingen uitvoeren. In groep 8 betekende dat 2 groepen samen, zodat we elkaar tijdens lessen konden ondersteunen. We merkten dat de kinderen hier snel in meegingen. Het was op afstand, dus voor ons loslaten en vertrouwen. Over het algemeen zijn we heel tevreden hoe de kinderen hiermee om zijn gegaan. Bij deze ook een dikke pluim voor de ouders die er mede voor hebben gezorgd dat alle kinderen de lessen konden volgen. Bedankt! Gelukkig kwamen de kinderen vanaf 11 mei weer, al was het in 2 delen, naar school. Het was fijn om de leerlingen weer in het echt te zien en om te merken dat de meesten school ook echt hadden gemist. De leerkrachten, de structuur en natuurlijk hun klasgenoten. Maar nu terug naar de film. Weken zijn we ermee bezig geweest. We begonnen met een musicalboekje. Auditie stond op de kaft. Toen we nog allemaal thuis zaten, lazen we het hele boekje uit. De musical ging over een klas die auditie moest doen voor een musical. Later, toen de meeste richtlijnen die er nu zijn nog onduidelijk waren, besloten we om er een film van te maken. Door de weken heen werden alle scènes opgenomen. En na het monteren van alle beelden kunnen we nu zeggen dat de film af is. Dames en heren, en in het bijzonder de leerlingen van groep 8A, ik wens jullie veel plezier met het kijken naar de afscheidsfilm Auditie. Geeft je vleugels. Blijf staan! Ik kan het zonder. Ben jij niet ook zat met je haar in je Haribo? Kom nu dan, Calibo!
Lekker, hè? Ja. Beter dan die Haribo met zijn haren. Deze zijn mede mogelijk gemaakt door Krokuschips. Nepal heet? Als slaat hij me helemaal te tappenmoes. Hallo Jamie, dat is huiswerk, topografie, Azië. Hallo, weet je nog? Sorry juf, ik kan het echt niet meer opbrengen. Wat krijgen we nou? Ik zit hier al bijna 8 jaar op deze school en ik heb mijn uiterste best gedaan om alles te snappen en onthouden. Ja? Ik ben er klaar mee. Ik zit helemaal aan mijn tax. Ik snap het niet. Er kan echt niks meer bij. Echt nokkie, nokkie, nokkie vol. Echt helemaal niets meer? Het enige wat ik nog zou willen is een leuke rol in de musical. En dan Lusu. Ook niet echt aardig, Jamie. Het is echt niet verkeerd bedoeld, juf Floor. Maar hoe zou ik het zeggen? Het is net alsof ik een te kleine broek aan heb. Volkomen onduidelijk. Maar ga door. Ik word gewoon te groot voor de basisschool. Ik... Ach, Jamie. Doe jij even open? Ja, natuurlijk. Zo, dames en heren. Nog iemand anders met een klemmende broek of een ander kledingstuk? Jongen, die deur mag ook wel een keer gesmeerd worden. Wat zeg je? Geintje, juf. En, wie was er aan de deur? Dat was de post. Post? En, had hij iets bijzonders? Dat kan je wel zeggen, ja. Oh ja? Wat is het dan? De musical! Je broek zit zeker gelijk een stuk beter. Hangt er vanaf, als ik een leuk rolletje krijg. Als ik een half uur voor Vlaggenmast moet spelen. Ja, hoor eens, minister-president Jamie van der Zanden. Ben blij dat je mee mag doen. Waar gaat hij over, juf? Over preprepurale achtergroepers die op weg zijn naar de volwassenheid.
Ha, wat leuk. Dankjewel, Selma. Vond hem zelf ook al sterk. Nou, kom op, juf. Zit ons niet zo te pesten. We rammelen van nieuwsgierigheid. Openmaken die hap. Ja, zo is het, mannen. Aanvallen! Ja! Ja! Ja, ja, rustig, rustig. Ik maak hem al open. Eens kijken hoe die eet. Dat zult u niet weten. U heeft hem zelf besteld. Oh ja, dat is waar ook. Die musical heet Auditie. Auditie, hè? Auditie. Auditie? Auditie. Auditie betekent toch dat je moet laten zien waar je goed in bent, zodat je een rol kan spelen? Zoiets, ja. Nou, dat heb ik niet nodig. Doe mij maar gelijk de hoofdrol. Ik doe dit al een paar jaar en elk jaar is het weer hetzelfde liedje. Vorig jaar ben ik ook al door boze ouders uit mijn bed gebeld. Snurkt u zo hard? Was dat maar waar? Waarom belden ze dan? Nou, vanwege de rollen. Vanwege de rollen? Precies, waarom Pietje en Marietje een grote rol kregen en Guusje en Truusje zo'n kleine snetrol. Echt waar? Absoluut, maar ik heb er iets op bedacht. Benieuwd? Nieuwsgierig. Vertel. Jullie mogen eerst laten zien wat jullie waard zijn. Daarna verdelen we de rollen. In auditie dus. Hij heeft het door. Hij heeft het helemaal door. En wie zijn de juryleden? Dat zijn meneer Bo uit groep 7, meneer Galit uit groep 6 en ik zei de gek. En wie is dat dan, die gek? Snap je dat dan niet? Dat is juf Floor. Heel goed geraden. Maar hoe kan dat nou? Ik bedoel... Heel eenvoudig. Je laat alleen of in groepjes zien wat je waard bent. Maar hoe dan? Tja, dat moet je zelf bedenken. Als maar eens is wat je op toneel kan laten zien. Dus zingen, acteren, muziek maken. Ook al sta je straks 10 olifanten te dresseren, je mag het helemaal zelf weten. En wanneer had u gedacht om deze audities te gaan houden? Wat dachten jullie van volgende week vrijdag? Wat? Dan al? Waar haal ik zo gauw 10 olifanten vandaan? Tja, moet je luisteren. Als ik daarna nog de rollen moet verdelen en een musical moet instuderen, dan... De juf heeft gelijk. Geen seconde te verliezen. Oké dan, volgende week vrijdag. Aan de slag, jongens. Zenuwachtig van, want hoe zouden ze het vinden? Oh, ik hoop dat ik mijn teksten niet vergeet. Oh nee, oh nee. We're gonna make it.
doen dat niet zien. We doen dat niet zien. Wat een verschrikkelijk goed idee om een auditie te houden, Floor. Ik ben benieuwd wat ze allemaal bedacht hebben. Maak je bos maar nat. Deze groep pakt heel wat in huis. Mogen we al beginnen? Zo'n ijver heb ik het hele jaar nog niet gezien. Kom maar, Alwin. Zo, dat begint al goed. Wat gaan jullie doen? Wij doen een real-life trickshot. Ja, wat is dat dan? Dat zijn trucjes die bijna onmogelijk zijn. Wat een sterk verhaal. Zijn jullie er klaar voor? Ja, als eerst ga ik deze toiletrol op de toiletrolhouder gooien. Wat knap. Beginnersgeluk. Wat gaat er eigenlijk met die sleutel gebeuren? Nou, die ga ik in zijn broekzak gooien. Jammer dat ik geen pen heb, anders had ik het kunnen opschrijven. Komt-ie! En, wat vonden jullie ervan? Daar spreekt de jury zich niet over uit. Hé, wat flauw. Je kunt er toch wel iets over zeggen? Nee, absoluut niet. Pas wanneer iedereen is geweest, wordt het oordeel geveld. Ook niet als ik op een kopje koffie trakteer? Maar Jago, denk je echt dat je ons kan omkopen? Ik denk het wel. Jullie kunnen namelijk geen ochtend zonder koffie, dus koffie. Nou ja, ik kan wel zeggen dat ik het wel aardig vond. Pardon? Wel aardig? Koffie? Nou ja, best wel leuk. Best wel, bedoel ik. Wel, best wel? Goed, het was goed, prachtig, subliem en echt geweldig. Zo goed? Aha, 1 koffie voor juf Floor. En wat vonden uw collega's ervan? Zeg, wil je even snel oproepelen? 3 koffie en vlug. De volgende kandidaat zijn aan de beurt.
Goedemiddag. Wat zien jullie er prachtig uit? Oké, wat gaan jullie nu doen? Wij zijn een schildersduo Kwast en Kwast en wij gaan een portretje schilderen. Juist ja, een portretje. Wat houdt dat precies in? Wij schilderen een portret van onze lievelingsjuf. Juf Floor. Wat fantastisch, wat een verrassing. Oké, we zijn benieuwd. Jullie 5 minuten gaan nu in. 5 minuten, dat is te kort. Kom op, geen tijd te verliezen. Jullie tijd is op. Nu al? Draai het doek maar om. Oké, maar 5 minuten is echt te kort om iets moois te maken. We nemen het mee in onze beoordeling. Laat maar zien. Dankjewel, Celeste en Britt. We zien jullie bij de bekendmaking. Goedemorgen. Nou, geleerd Tempo, nu komt het pas. Dit is pas een talent. Wat ga je doen, Kasjan? Ik ga een liedje fluiten op mijn blokfluit. Speel je al lang? Ik zit een half jaar op les, maar ik ben wel heel getalenteerd. Oké, welk liedje ga je dan spelen? Het liedje van Pirates of the Caribbean. Oh echt, ik hou van die films. Veel succes! Ha ha!
Huh? Jullie hadden toch ook dat er op de deur werd geklopt? Wow, hoe deden jullie dat? Een echte goochelaar verklapt zijn drugs nooit. Ook niet aan ons? Helaas, maar we kunnen nog wel zoiets laten zien. Ja! Theo, ga jij eens achter de doek staan. Wij gaan Jill laten verdwijnen. Dat doen we door deze toverspreuk samen uit te spreken. Hocus pocus Pilatus back. Jill is aardig, maar nu is ze weg. Waar is ze nou? Een echte goochelaar verklapt zijn trucs nooit. Oh ja. Maar komt ze nog wel terug? Let maar eens op. Hocus pocus Pilatus pug. Het was een gezellig, maar nu is Jill terug. Ben je Marleen? Marleen, ik ben Mounir. Oké. Maar wat kan je doen? Ik kom laten zien dat ik erg snel kan rekenen. Ik ben al jaren de snelste rekenaar van de school. En ik wil binnenkort ook meedoen aan het Nederlands kampioenschap snelrekenen. Noem maar een som en ik los hem razendsnel op. 25, 6, 3, 9, 8, 7, 5, 6, 7, 8, 7. Oké. 813 min 274. 20! Antwoord klopt helemaal niet. Ik heb toch ook niet gezegd dat ik goed kon rekenen? Waar zijn ze nou? Ik weet het, ze zijn overleg aan het plegen. Bij het koffiezetapparaat natuurlijk. Onze toekomst ligt in de handen van een koffiezetapparaat. Nou, overdrijven ze ook een vak. We hebben toch wel een hele leuke tijd gehad hier op school, toch? Ja, we begonnen bij de kleuters. Ik zat bij voor Sandra. Oh ja, de hele dag leren en spelen.
fijn. In groep 8 hebben we een bijzonder jaar gehad. Het begon nog leuk. Ja, weet je nog? Schoolbezoeken, leuke excursies. En dat ben je mix verschaaf. Ik ben bang. Adviesgesprek op de pui. Dat was spannend en leuk. Ik heb de dagen ervoor nauwelijks geslapen of gegeten. Toen volgde al snel die coronacrisis. En toen moest iedereen van de ene op de andere dag thuis blijven. We kregen online les, maar gelukkig ging dat meestal best goed.
zinnen hebben het er nog een keer goed over dat jullie niet mogen hamsteren. Nadat we 2 maanden thuis hebben gezeten, mochten we weer 2 dagen in de week naar school. Na een paar weken waren we gelukkig weer helemaal compleet. En toen hoorden we ook nog dat ons kamp niet doorging. Maar we deden wel leuke dingen tijdens de kampweek. Het is gek om de basisschooltijd zo af te sluiten. Geen kamp, geen publiek tijdens de afscheidavond. Ja, ik ben blij dat we voor een musical hebben gekozen. Niet voor zo'n stomme rotfilm. Gaan jullie mee naar de klas, jongens en meisjes? Krijgen we nu de uitslag van de auditie? De uitslag van de auditie? Ja, ja, tuurlijk. We hebben het vuur uit onze sloffen gespeeld, weet u nog? Ja, natuurlijk weet ik dat nog, Abdelhakim. De audities waren bedoeld om een rol in een musical te krijgen. Inderdaad. Dus het zal wel aardig zijn van u als u nou de rollen bekend wil maken. Ja, ja, kijk, ja... Ja, het zit zo. De mond vol tanden, juf. Tja, ik moet jullie wel iets bekennen. Jullie hebben schitterende dingen laten zien. Maar om eerlijk te zijn, is jullie rol op de basisschool uitgespeeld. Er is geen groep 9 meer. Na de zomervakantie komen jullie allemaal weer in klas 1. Tudoki, klas 1, Amahula. Amahula, niks aan je hula. De juf heeft gelijk. Na de zomer zijn we brugpiepers. Nee, Carolina, dat heet prepuberale eerste klassers die op weg zijn naar volwassenheid. Ja, goed onthouden, Jos. Dus als ik het goed begrijp, is het... Ja, inderdaad, Haroon. Het is... Ja, sorry hoor. Ik vind het natuurlijk heel erg en zo. Ja, jij wil weten of je de auditie voor Jan met kort achternaam hebt gedaan. Juist. En je wil weten welke rol je krijgt. Als het even kan. Dan heb ik een verrassing voor jou, Jamie. Want jij krijgt namelijk de hoofdrol. Yes! Rustig, rustig. Ja, daar ben ik het helemaal niet mee eens. Oh nee? Dat vind ik echt een rotstreek. Nou, dan krijg je ook de hoofdrol. Wat? Oh, juf, ik hou van u. En wij mogen zeker van die knullige bijrolletjes spelen. Niks ervan. Oh nee? Nee. Wat moeten wij dan doen? Jullie krijgen allemaal de hoofdrol. Ja! Yeah! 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 Laat maar zien wat je kunt. Wie een klein
niet zien. We moeten nou niet zien. Deze film mede mogelijk gemaakt door Kroki Chips. Oh, wat fantastisch! Wat een verrassing! Moet ik alweer zeggen? Oh. Wat een...
Wat een rotzin. Ja, wat een rotzin. Dit krijg ik niet uit mijn mond. Wat fantastisch. Wat een verrassing. Ik ben het weer vergeten. Serieus? Ik zit er nu al bijna 8 jaar op deze school. En ja, ik zit er al bijna 8 jaar. Ik zit hier al bijna 8 jaar op deze school. Waarom houd je deze niet gewoon vast dan? Ik zit nu al bijna 8 jaar op deze school en ik heb uiterst mijn best gedaan om alles te begrijpen, maar... Ik heb mijn uiterste best gedaan om alles te... Ik zit al bijna 8 jaar op deze school en ik heb mijn uiterste best gedaan om alles te onthouden en te begrijpen. Moet ik het nou nog een keer doen? Ik zit al 8 jaar op deze school en ik heb mijn uiterste best gedaan om alles te ontsnappen. Ik zit al bijna 8 jaar op deze school en ik heb mijn uiterste best gedaan om alles te ontsnappen en begrijpen. Maar het kan me echt niet. Wat zeg je? Ontsnappen en begrijpen. Oké. Ik zit al bijna 18 jaar op deze school. Ik zit al bijna 8 jaar op deze school en ik heb mijn uiterste best gedaan om alles te ontsnappen en gebruiken. Ontsnappen! Hoezo zeg ik ontsnappen? Ik zit hier al bijna 8 jaar op deze school en ik heb mijn uiterste best gedaan om alles te snappen en onthouden. Beste ouders van groep 8. Hier sta ik dan, in mijn eigen kantoor, tegenover een camera. Veel liever had ik live een woordje tot jullie gericht, namens het team van de Goede Herder. Maar gezien deze bizarre maanden waarin we leven, is dat niet mogelijk. Ik hoop in elk geval dat ik toch de woorden die ik kwijt wil, dat ik die toch tot jullie kan richten op deze manier. Jullie kinderen sluiten een periode af van 8 jaar. Sommigen zijn hier op hun 4e al begonnen, andere kinderen zijn gaandeweg de schooljaren ingestroomd. En we zijn nu aan de vooravond van de zomervakantie en aan de vooravond van een overstap naar het voortgezet onderwijs. Voor sommigen van jullie is jullie kind uit groep 8 de oudste en is het voor het eerst naar de middelbare school. En dat is een hele stap. Voor anderen is het misschien de tweede of het derde kind wie naar het voortgezet onderwijs gaat. En neem je wel afscheid ook van de basisschoolperiode als ouder. Hoe dan ook, we hopen dat wij jullie kinderen voldoende bagage hebben kunnen meegeven om de stap naar het voortgezet onderwijs te kunnen maken. En we hopen dat ze zich daar ook verder goed gaan ontwikkelen tot mooie jongvolwassen mensen. Ik wil jullie namens het team heel erg hartelijk bedanken voor het vertrouwen wat jullie ons gegeven hebben. Want jullie hebben toch behoorlijk wat uren jullie kinderen bij ons op school gehad. Ik hoop dat jullie samen met de kinderen mooie herinneringen overhouden. Ik hoop ook dat we elkaar nog ergens live zullen ontmoeten. En ik hoop vooral ook dat jullie veel succes zullen hebben en geluk met jullie kinderen. Namens het hele team, fijne avond ook en het gaat jullie goed. Dank jullie wel.